Ik ben haast 75. Ik zie wat zeggen, maar dat moet er maar niet op. Ik zie zeggen, ik ben 18 in de beroep, maar dat ken niet. Dat staat er al op. Nou, Maat, die komt hier ook al jaren. Vanaf 97 dacht ik. Ja, zoiets, hè? Ja, en het blijft maar groeien. Ja, gelukkig wel voor mij. Toen ik 3 jaar was, toen kamde ik mijn moedershaar al. Altijd gedaan, ook geknipt zonder dat ik ooit op een kappersvakschool zat. Maar dan zat ik had 6 broers. Knippen, de Black & Decker erover. En nou kwamen die banaan, daar waren ze kwaad op me. Ja? Want de pony zaten hier natuurlijk. En die oren natuurlijk zo. En mijn vader had dan zo'n ouderwets tondeuzetje. En dan, nou, hup, skeren die bende. En nou, toen was ik bijna 15. En toen zei mama, dan ga je naar de kappersvakschool. Dus van school af. Van de huishoudschool naar de kappersvakschool. Maar ik had al in het hoofd, ik wil later zelf een zaak hebben. Ik knipte zijn moeder vroeger ook al, hè? En daar ken hij mij van. Dat was in Leeuwarden. En dan kom je elkaar als buren weer tegen. Nou, ik ga ook nog wel eens naar de kroeg. Even naar het bierhuis. Oh ja. Er zit ook allemaal meester op leeftijd. ja. Nee, maar dat is toch leuk. Daar praat je even bij. En dan zeg ik, nou, ik ga je maar weer zien. Nou, het is mooi genoeg geweest, nou kan je wel weer naar huis. Dan heb ik ook genoeg gehad trouwens. En heb ik een paar gehad. En dan ga ik naar huis natuurlijk. Nou, je bent het wel in het bakje, of niet? Hoe is dat zo bij Ina? Altijd gezellig, hè? Altijd een praatje. Ze knipt niet zo goed om, maar... Ja, mooi. Hou ik van. Maar nee, altijd gezellig, een leuk praatje. Even Ja. de boel even bijpraten. Ja. Jo ben ik nog aardig jeugdig. Oh, dankjewel. Ik ben haast 75. Ik zie wat zeggen, maar dat moet er maar niet op. Ik zie zeggen, ik ben 18 in de beroep, maar dat ken niet. Staat er al op. Oh nee, zo ben ik. Er niet op doen hoor. Nee, maar dat heb ik ook met die klanten, weet je wel. Maar dat ken ik met iedereen hoor. Dat, nee. Maar u wel, hè? Ja, dat ga ik wel deur. Nou, nog even een slokje erin. Ja. Wat alcohol. Heeft wel verdiend op vrijdag. Maar je bent nog heel jeugdig, maar wel stoppen. Mijn man had 2,5 jaar terug omleidingen had. Die man had nog nooit roken, nog nooit dronken, altijd lopen s'avonds, gezond eten, want het is een echt Indo. Ik alles deed wat God verboden had en hij krijgt het. Dus het zegt niks, in feite. Dus nou, toen van het zomer zei hij, waarom kunnen wij nooit eens door de weeks weg? Nou ja, ik denk dat is ook wel wat zo. Ik zei, nou, ik zal erover nadenken. 14 dagen later zei ik, het komt goed, eind van het jaar. Dus zodoende is het nou gekomen, anders dan had ik nog staan te knippen. Ja, het zit in mij. Ja, het is toch wel een passie, hè, dan? Ja, het is een passie, een hobby zeg ik altijd. Ja. En ook met mensen natuurlijk omgaan. Ja, het praten, dat lukt je ook wel. Jawel, dat gaat wel goed, hè? Dat gaat wel goed. Zo, dan kan je maar even vooruit. Wat voor soort vrouw ga je ook? Dat is een vrouw die, nou, een echte trogzetter, hè? Dat is onvoorstelbaar. Die is 60 jaar gewerkt als kapster en gedagziek geweest. Dus dat is op zich al uniek natuurlijk. Dat is onvoorstelbaar. De klant is koning bij haar. Ja, maar netjes. En het is gratis, dus Ja, daar kom je dan wel achter. Ja, ergens wel blij. Ja. Maar ja, dus of ze echt gestopt is, weet ik niet. Nee. Zal af en toe nog wel klantjes tussen zetten, denk ik. Ja, dat denk ik wel. Het is net een type dat helemaal stopt, denk Nee, ik. dat kan niet. Die kan niet stilzitten. En dat mag je wel. Dat mag wel. Ja, dat mag wel, tuurlijk. Dat zou niet best wezen. Nee, die maakt alles uit. Jo, hebben we net zo vol op de sis natuurlijk. Nee. Oh, dit is ook weer humor. Het enige wat ik uitmaak is het licht hier. Ja. Nee, maar we gaan er nou wat leuks van maken. Nou, hartstikke mooi dat we hier al die klant waren.
Bedankt voor alles. Hoi hoi.